Ik heb de heer Van Dalen het woord waardering uit horen spreken. Nou, dat gaat u uit de mond van de SP, gaat u geen waardering horen. Het is gewoon een trieste dag. Want er is heel veel energie en tijd in een coalitie gestoken. En wij dachten dat die er was. Wij waren er niet altijd blij mee als SP. Ik heb het dubbel rechts genoemd. Dus in die zin ben ik blij dat het niet doorgaat. Maar het is slecht voor de stad. Het is echt slecht voor de stad. En dan hoor ik hier ook wel van, we gaan niet Zwarte Pieten. Nou, ik ga wel Zwarte Pieten. Want in alles van wat ik hier gehoord heb, zitten daar alle Zwarte Pieten. Namelijk de VVD. Want meneer Vogels heeft hier wel een verklaring neergelegd. Van dat er nog wel wat gebeurd zou zijn aan donderdag. Maar dat is meer in het hoofd. Want volgens mij was er wel een akkoord. Of tenminste de andere drie partijen die spreken wat minder de waarheid. Maar dat hoor ik graag van de heer Vogels. De heer Vogels die zei ook in zijn betoog dat ze eruit waren op hoofdlijnen. Dat waren de hoofdlijnen die hier dinsdag besproken zijn en hier neergelegd zijn. En in ieder geval twee van de hoofdlijnen, die weet ik nog in ieder geval, dus die hoef ik niet op te zoeken. En dat was namelijk het onderbouwd laten van het Elisabethterrein. En dat waren de vier wethouders, hoofdlijnen. Dat waren de hoofdlijnen. Dus de hoofdlijnen waren klaar en er stond de VVD achter. En wat de VVD in ieder geval dan op het laatste doet, en dat neem ik ze heel erg kwalijk, is gewoon dat ze daar gewoon dan opeens aan voorbij gaan na donderdag. En ik heb ook gevraagd eigenlijk misschien wat te vroeg. Maar wat is er dan nog gebeurd, zeg maar, inhoudelijk donderdag tot en met zondag nadat dat persbericht van de VVD eruit kwam? Ik heb het niet gehoord. Ik heb ook het idee van dat er helemaal niks gebeurd is. Alleen wat in de hoofd. En ik denk ook wel dat onderhandelingen stuk kunnen lopen. En dat is ook logisch, hè, want al die partijen liggen gewoon wat uit elkaar. Alleen van als hier een coalitieakkoord wordt neergelegd, en eigenlijk wordt er gewoon mondeling gezegd, oké, we gaan ermee akkoord, het is gewoon klaar. Ik begrijp er gewoon echt helemaal niks van. Dus ik ga er ook helemaal geen lieve woorden over spreken. Dus er hier nog wat lieve woorden worden gesproken, want er zitten nog een aantal partijen op de vingertouw om een nieuwe coalitiepartijen of een nieuwe coalitie te vormen. Maar ik vind het echt gewoon een schande. Echt een schande van de VVD. Laten we daarom even helder zijn. Over de andere partijen ga ik even niks zeggen, want nou ja, goed, die hebben hun verhaal gedaan. En die wilden nog steeds de schouders onder zetten, daar ga ik vanuit van dat het ook zo is. Dus de schuld ligt echt gewoon bij de VVD, ik spreek echt van schuld van Zwarte Piet. Voorzitter. Heer Voogd. U hebt het zo vaak over zorgvuldigheid. U kunt dus... Gewoon het liefst ook staan eigenlijk. Dan kan iedereen het ook zien. U bent altijd zo precies en zorgvuldig, want dat denkt u en zo, dat heeft u aan. U kunt dus op grond van deze vier beschouwingen een conclusie, een oordeel vellen over de VVD-fractie. Vindt u niet dat u zelf moet schamen? Nee. Dus ik schaam me niet. Nee, ik heb gewoon een verhaal gehoord. Voorzitter, dat vind ik nou erg hoog, dat u zo gemakkelijk aan de hand van een paar beschouwingen conclusies trekt. En dat vind ik nou typerend voor u. U moet eerst onderzoeken voordat u zo scherp oordeel kunt vellen. En u wijst al met uw vingertje deze kant, terwijl u moet raden wat de feitelijke situatie is. Het is wel de bedoeling dat nu gezegd wordt wat gezegd moet worden. Dus op basis van wat we verklaren. Met dat onderzoek zijn we nu nog bezig. Ja, nou, hij valt al een oordeel. Ja, ik mag toch, beste meneer Voogd van de VVD, van uw fractievoorzitter, die heeft hier een verklaring afgelegd. De andere vier hebben ook een verklaring afgelegd. Ik heb meneer Vogels helemaal niks horen zeggen van dat er wat inhoudelijk is veranderd. Alleen van dat u als fractie wat anders bent gaan denken nadat dinsdag de presentatie is geweest, nadat donderdag is gezegd van oké, we staan hier, ondanks dat handtekeningen, we zijn met het akkoord. Dus er was gewoon een akkoord, u heeft hier wat gepresenteerd, daar stond u achter. Dat heeft u nu al gepretendeerd. Dus ik mag dat oordeel vellen. U bent degene die bent weggelopen, u bent degene die gebroken heeft. Punt uit. Kijk, voorzitter, zo gemakkelijk. Nee, op feiten. De feiten die hier verteld zijn, en anders dan moet meneer Vogels. Ik weet helemaal niet waarom ik weggelopen ben. Ja, maar dat moet u nog van mij horen. Nee, waar? Dat ga ik u vertellen. Nee, maar meneer Voogd, ik wil heel graag horen over waarom u weggelopen bent. Nee, natuurlijk, maar waar het om gaat, meneer Voogd, is
van er was een akkoord op hoofdlijnen op dinsdag. Dat heeft u hier gepresenteerd, met z'n allen. Allemaal trots als een pauw, en dat mag ook, want je hebt daar gewoon wat gepresteerd. Trots als een pauw. Hoofdlijn was onder andere de vier wethouders en het Elisabeth-terrein. Op donderdag, en dat zegt u al vier verklaringen, was er een akkoord. En u ook gewoon ja tegen gezegd, u heeft wel borrels gedronken, u was tevreden, enzovoort, enzovoort. En dan gebeurt er wat tussen donderdag en zondag, zonder dat wat er inhoudelijk iets is veranderd. Ik heb dat ook niet van meneer Vogels gehoord, van dat dat wel zo was. Ik heb het van de andere drie niet gehoord. Feiten. En als het geen feiten zijn, hoor ik het graag anders. En op basis van wat ik nu gehoord heb, trek ik deze conclusie. En dat is namelijk dat de VVD de Zwarte Piet heeft en dat u gebroken heeft. Omdat u blijkbaar geen stabiele partij heeft. Meneer Van den Dijk, had, ja. Heeft u nog andere punten? Ja, dat is echt nog even. Nee, meneer Voogd die vraagt drie keer hetzelfde, dus geeft drie keer hetzelfde antwoord. Dat is wel verstandig. Ik wil graag met u verder discussiëren. Maar ik denk dat het goed is dat de heer Groeneveld eerst even de andere punten naar voren brengt. Ja, dan de informateur. Misschien voor de stad zou het goed zijn, maar ja, ik doe wel eens aan voorspellingen en veel voorspellingen komen uit, een aantal ook niet. Maar gaan we met de informateur in de zee, dan weet ik ongeveer van hoe het gaat. Die informateur die gaat alle partijen langs en wat vinden jullie, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Nou, ik ga zeggen van dat de BPA waarschijnlijk niet met de Partij van de Arbeid wil. De Partij van de Arbeid wil niet met de BPA. Nou, de VVD die zal het ook niet meer willen. De BPA zal het niet meer willen. Nou, ik zal niet alle dingen maken. En we zitten gewoon zo meteen weer met vijf dezelfde partijen als die nu zitten. Dus die informateur, dat is gewoon een doekje, zeg maar, om de schijn mooi te houden. Dus wij zijn niet zo heel direct gewoon informateur. En ja, weet je, de beste mensen gaan gewoon aan de gang. En maak gewoon de coalitie die jullie graag willen, want dat is voor mij... En dat is geen feit, maar dat is dan een gevoel van wat ik heb, dat is wat de VVD graag wil. Nou goed, die ruimte moeten ze dan maar geven, want wij gaan dat met twee zetels niet tegenhouden. Anderen, meneer Van Muilenkom.